Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autokremers, Vleeshouwers Financieel Advies, Wasserie de Orchidee, Autoservice Geins, Hanze Dranken en Evenementen, Grand Café De Pauw en Autoschade Peter Brouwers. De bus volgt inderdaad weer op. Hoofdwinter heel haal. Alle mensen zijn bedankt. Veel meteen bedankt. Doe ons nog één keer zwijgen met de... We zijn aangeland in Azerooi. Hier zijn we terechtgekomen bij de Nachtegalen. Nou, voor een kijken, we hebben hier de nieuwe voorganger gaat weer. Dat gebeurt elk jaar in datzelfde hockey. Dus ze hebben een zoet genodigd. En het scheert dadelijk, denk via begeer dat TV11 erbij is. Dan komen we ook naar Uge Prins toe. Meld je heel even aan en verzin daar. Kom even met kijken, we hebben de nieuwe voorganger werd. Zal ik even in de kies kroepen, dan menen ze, dan ben ik de nieuwe prins van de Nachtegalen. Alles staat verdig, ja. Ik mag het niet verklappen, ik weer het zelf. Hè. Zal eens even op die trommel houden hier. Verkom maar zelf. Want hier zijn ons komen halen. We stonden te wachten van 3 uur om ons te vriezen. Ja, 3 uur zachten ze tegen mij. Dat is een aftreden. Oh, is dat naar de aftreden? Ik dacht het optreden. Waar bleef ik? Vastgelopen samen. Wem zit hier allemaal binnen? De jongens van de Rot van Elf had nog geen prins in geweest. En ze doen met in de keuze? Die doen met in de keuze, ja. Dan zit je er allemaal afgevallen bij deze. Veer gewoon in de badkamer kijken, Wim, daar zit. Ja, daar begin ik met eens, want is er toch wel een bieden wat er bier. Ja? Ja. Oh, welkom met naar de badkamer, zou ik zeggen. Goed. Allemaal met. Volgens mij hebben ze hier een 3-persoonspak. Die lopen er veel naar binnen toe, hoor. Het voordeel hier bij de Nachtegaal is de prins. Hij gaat eerst een bad, hij gaat zich wassen. Want die hebben haaien van een propere en goeie prins. Wie van de 3 wil de echte prins naar voren toe komen? Dat Keesterman zijn, hè? Ik? Nee, dat doe ik niet. Ik geef nemen zoet. Heb ik 1 keer gedaan, nemen zoet gekozen en dat was helemaal fout. Niet goed gegaan, hè? Ja, je staat daar. Ja, dat had ik wel gedacht. Dat was ik ook nemen. Stel de heel even voor aan de kijkers van TV11. Ja, ik ben de nieuwe prins, Brian de Eerste. In het dagelijks leven Brian Rademakers. Ja, getrouwd. Opgegroeid hier in Azerooi. Volgende maand moet ik er 26 weer, hè? 5 jaar. Oh! Voor het kindergeld? Voor het kindergeld. Dat weet de vrouw alleen nog niet. Nee, geen kinderen voor oefenen nog, maar ja. Het geeft de goede kant. Het geeft de goede kant op. En dan benaderen ze zich. Wie gaat het hier in Azerooi als ze benaderd weer zijn prins weer? Ja, heel apart. Die vragen zich voor een voetbalwedstrijd voordat ze het veld oploopt om prins te worden. Dat is wel, ja, ik heb je een bal mee geraakt. Hebben ze de trainer omgekocht aan de vaststellertrainer? Moest ze de trainer vragen. Ik zal het niet weten, want ik weet niet wie jij, dus ik vroeg dich dat. Nee, ik weet het ook niet, ja. Dus ze was helemaal zenuwachtig en daar is ooit de dag verloren? Gewonnen, natuurlijk. Azerooi wint altijd, dat weet je toch. En een goede prins. Is het niet op het veld, is het in de derde helft, hè? Ja, is het een goede prins en een goede voetballer, te zeggen. Ja, we zijn benieuwd, we zullen het zien. Ja, en dan vragen ze zich dat en dan ga je er met een hoes met dat verhaal en wat zit de vrouw dan? Ja, zeker, schoon, jong. Niet hoeven te sparen, dat zal alles klaar liggen. Maar, al jaren. Dus de grote druimprins te weer bij de Nachtegaal. Is werkelijkheid geworden. Ja. En dan ga je dadelijk als prins door het leven die bij de Nachtegaal. Wie het ze dan? Brian de Eerste. Zijn er dorslustig ook het Brian de Eerste? En ik neem ook aan dat ze een spreuk hebt. Absoluut. Leef vandaag, het is nog geen mooie. Leef vandaag, het is nog geen mooie. Allemaal? Leef vandaag. Het is nog geen morgen. En wij zijn die adjudanten? Die twee, nee. Mijn adjudanten die zijn niet hier, die zijn in de zaal in vol verwachting te wachten. Dat is Tom Cox, Van Hey, Michael Eber, mijn eigen broer Kevin Rademakers en als reserve-adjudant mijn pap John Rademakers. Dus tot 2004, dat kun je niet missen. Het werd een hele goede vastelavond, een schone vastelavond. Veel succes. Als het maar gaat uit.
dat ze op het knieën kunt zitten. Anders heb ze al een beetje... Ik zal er van trucje doen, dan kroep ik erin en dan rennen ze erachteraan. Je kunt ook met me samen erin, joh. Ja, dat past niet, dat past niet, zeg je. Dat kreeg je niet op, ja. Dat besteedt niet op, nee. Nee! Nee! Achterom! Nee! Ik mag even op. Nee, wachten. In volle spanning stond ze voor de deur te wachten. De prins zit er eindelijk in. Ik mocht er niet in, jammer genoeg. Maar ik zal ook wel eens een keer ooit Geerprins willen worden van de nachtegalen. Want dan gaat hij zo lekker fijn in de badkamer. Is fijn gewassen door een paar... dat moet ik niet zeggen. Super deluxe. Verwachten even op de aardprinsje, die gaan hem nu naar binnen te holen. Ja, joh, kom hier man, dat ik dat ding op heb. Verdomme nog. Oh, wat is dat? Wat is de tieners? 1, 2, 3, ja! Oh, wat een beer. Er zit er niks in dan. Dat prinsenpak weg. Er zit niks in. Dat prinsenpak is voor. Hey, zet er wel in, hè? Hey, voorzichtig, daar zeker een pakketje nog niet. En dit halen ook, jongens, bij. Hij is al recht. Ik kan best doen, al moet rustig, jongen. Hey, jongens. Oh, ligt er om een zie. Dat is een kutte, man. Hij ligt er om. Chill met de TV af en filmen is en zoet er om de mensen liggen. Lig hier wat veel te schudden. Dat is een keer zwaar. Heb je nog iets te zeggen? En één stuk door. De dokter even dat zo. Dus ik zou zeggen, zo'n muziek. Onze vier nachtegalen vuurganger in 2019. Alex, moet de volume maken, dat moet je. Op de slager. Van ons eigen Aardrooi, gespeeld door ons ABK. De vierde vuurganger, dames, zo'n stukje muziek. Dat het ene is uit de generatie van nachtratjes zolderratten. Verder moet ik met nog grotere trots zeggen dat het ook weer een beetje vader-zoon gerelateerd is. Dus dan beginnen toch al heldendagen bij heel veel mensen. Daarvoor wil ik ook deze man die in die zoontjes niet langer in spanning haaien. En ik zou u willen vragen, een groot applaus voor onze nieuwe vuurganger van 2019. Laat ik maar eens zien. Brian Rademakers. Ik stel ervoor